ons hart ligt eigenlijk meer bij de sprinters, zou ik zeggen. En toen leek ons dat wel. Het plaatwerk van de blikken auto's, daar gaat ook een hoop tijd in zitten. Maar de techniek van de sprinter vonden wij veel interessanter, ja. Is dat ook de jarenlange ervaring bij Tolkamp geweest? Nou, daar hebben we heel wat opgestoken, ja. Samen met Tolkamp en andere Vriezen, daar hebben we altijd mee mogen lopen. En dat is een goede leerschool. Ja, wat kun je van die mannen leren? Ja, goed, die techniek en hoe secuur ze aan de auto zijn. Ze willen niks aan toeval overlaten en dan moet je zelf ook zorgen dat je dat ook niet doet. De teamverdeling tussen jou en je broer, hoe zit die? Ja, dat zit natuurlijk goed in orde, maar ik mag de NK's rijden. Hij werkt bij Reiger Suspension en heeft hier gewoon te druk op de NK-dagen sowieso. De dagen van de Masters, dan kan hij achter het stuur kruipen en dan komen we allemaal aan het rijden toe. We zijn nu in het stadium voor echt het seizoen begint. Jullie zijn wel echt de mannen van het NK, toch? Mannen van het NK, ja goed, daar doen we heel graag mee. En daar willen we ook graag de top bereiken. In ieder geval een plek in de top 10 bemachtigen. Ja, je moet zorgen dat je de combinatie van de auto sowieso goed voor elkaar hebt. Dat je zorgen dat je niet uitvalt, dat sowieso niet. En dan de snelheid van jezelf en van de auto, dat moet bij elkaar passen. En dan ervaring en de rondjes die je maakt tellen. Waar zit de kracht in van de auto op dit moment? De kracht van de auto die moet eigenlijk vanaf de combinatie van het vermogen en het gewicht. Dat hebben we aan mogen passen. En de kracht moet dus, kort gezegd, moet eigenlijk van de achterkant wel afkomen. Ja. In combinatie met jullie? Ja, dat sowieso. Ja. Ja, je moet zelf gewoon zorgen dat je... De handeling in de auto moet altijd kloppen. Dat is bij deze auto sowieso heel belangrijk. Maar als je mis zit, dan doet hij het niet. Nee. Waar zijn jullie tevreden mee eind van dit seizoen? Ja, dat we toch een stap dichter bij de echte top kunnen komen, vergeleken met de voorgaande jaren. En wanneer zijn we tevreden? Ja, goed. We hopen wel op een tiende plek, maar zitten we daar kort in de buurt, dan is het ook zeker goed.